Welkom terug bij de grote verkiezingsestafette. We hebben nog maar een kleine 7 uur te gaan. Dus ik heb mijn tweede koffie heb ik alweer hier. Zeg, jullie zijn vertegenwoordigers van de jongere afdelingen van de politieke partijen. Ik heb je niet van tevoren gesproken, dus ik heb eigenlijk even geen idee wie wie is. Dus zeg maar even, stel je maar even voor. Ja, ik ben Daphne Lodder en ik ben voorzitter van de JOVD. Dat is de politiek onafhankelijke jongerenorganisatie van de VVD. Dan moet je er wel even bij zeggen, hè? Politiek onafhankelijk, ja. We zeggen wat we willen. Want ik heb ook begrepen dat mochten er mensen zijn die later doorstromen naar de grote mensenpolitiek, dan komen ze voor een groot deel bij de VVD terecht, maar ook soms wel bij D66. Zeker, ja. Ja, en eerder ook nog wel wat aan de rechterkant. Maar met de opkomst van JVD is dat gelukkig is dat afgenomen. Oké, okay, heel goed. Dan. Ik ben Gijs Toussaint, bestuurslid van de Jonge Democraten. We zijn gelieerd aan D66, maar ook onafhankelijk inderdaad. En bij jullie kunnen er ook best wel later mensen doorstromen misschien dan naar de VVD? Dat gebeurt ook wel eens inderdaad. Maar bijvoorbeeld, je ziet het nu ook wel met lokale partijen. Of bijvoorbeeld Volt heeft geen eigen jongerenpartij. Ja. Dus daar zitten ook wel mensen van ons bij. Maar Volt, ik heb net hier iemand gehad van Volt. Die doet alsof ze eigenlijk gewoon één grote jongerenpartij zijn. Ja, de grap wordt ook wel eens gemaakt dat Volt de jongerenpartij is van D66. Oh. Maar ja. Dat zijn wij toch echt. Oké, okay. Ja. Ik ben Merel van Kempen, landelijk bestuurslid van de Jonge Socialisten. En die horen bij de PvdA. Ja, kijk, dat wordt gewoon zo gezegd. Die horen, dus zij zijn onafhankelijk, maar jullie horen echt bij de PvdA. We mogen in principe gewoon alles zeggen wat wij willen. Ja. Maar ik vind wel dat we horen wel gewoon een beetje bij de PvdA. Ja. Nou, en Tom Scheeps, voorzitter van het CDA. Luisterende pijls bij het CDA. Ja, en hoe manifesteert zich dat? Hoe reageert die pijls op die luis? Nou, we zeiden bijvoorbeeld, de basisbeurs moet terugkomen. En dat is een breekpunt in de formatie. Gebeurt dat niet, dan kan het CDA niet meer regeren. Ja. We hebben een resolutie ingediend op het congres. Meerderheid voorgekregen en de basisbeurs is afgeschaft. Hey. Dus CDA dingetje. Ja, het is echt een heel invloedrijke jongerenorganisatie. We doen ons best. Ja. Ja. Nou, hoorden we net ook, als het gaat over de gemeenteraad, dat jongeren daar nog niet echt warm voor lopen. Hoe komt dat jullie wel zo warm lopen voor politiek? Ja, dat heeft een beetje met mijn middelbare schooltijd te maken, denk ik. Ik was zo iemand die dan in de leerlingenraad moest en vervolgens ook in de middenzeggenschapsraad. En ik wilde debatteren en zulke soort dingen. En je hebt een beetje een apart slag mensen, ja. die dat heel leuk vinden. En toen kwamen de verkiezingen in 2017, Tweede Kamerverkiezingen eraan. En toen dacht ik, oké, nu moet ik een keuze maken. Ik weet niet waarom ik dat dacht, maar dat vond ik. Ja. En toen heb ik uiteindelijk voor de VVD gekozen. Toen dacht ik, nou, dan wil ik ook bij de jongerenpartij ervan horen. Kijken wat dat allemaal inhoudt. Ja. En dat is die EOVD toe geweest. Ja, nou, zo is het met Mark Rutte ook ooit gegaan. Ja, nee, dat klopt. Dat is een voorganger van me, inderdaad. Ja. En jij? Ja, ik denk dat heel veel mensen wel een verhaal hebben van dat het een beetje op de middelbare school begint. Bij mij, bij de debatklas, ik vond dat altijd heel erg leuk. Proberen mensen te overtuigen van je standpunt. Dat zoveel mogelijk kunnen doen in je vrije tijd, vind ik. En is het nou eens eventjes, kijk, als we het nou hebben over dat veel mensen dus ook niet geïnteresseerd zijn in de politiek. Is het dan ook zo dat met zo'n debatklas, dat het dan zo'n klein groepje jongeren is die daaraan meedoet, maar dat de rest van de school denkt van, nou, laat maar gaan? Wat bij mij op school heel leuk was, is dat je in de vierde gewoon een verplicht debattoernooi had. Dus daar moest iedereen aan meedoen. En wat je dan heel veel zag, is dat mensen dan aan het begin zeggen van, nou, dat boeit mij allemaal niet en ik vind dat helemaal stom. En dan na 4 dagen zie je toch heel veel mensen die denken, oh, dit is toch eigenlijk wel heel leuk. Wat kunnen we daar dan van leren over voor de echte politiek? Moeten mensen verplichten? Rijden ze zich gewoon verplicht 4 dagen meedoen aan debatten? Nou, nee, dat denk ik niet. Ik denk dat er wel echt een taak ligt bij de politiek om, dat werd net in het vorige gesprek ook al gezegd, om de politiek veel meer naar jongeren toe te brengen. Omdat je dus heel vaak ziet dat als jongeren eenmaal in aanraking komen met de politiek, ze het vaak best wel leuk vinden en ook zien waarom het belangrijk is. Maar dan moet je die politiek wel naar jongeren toe brengen. Ja. En hoe zit het bij jou? Nou, zeker niet middelbare school. Ik vond maatschappijleer best een leuk vak. Maar dat hele Tweede Kamerstelsel, toen dacht ik, nou, laat maar zitten. Ik heb hier echt geen zin in. Wel goede cijfers gehaald, maar een ingewikkeld spelletje. Mensen die opeens van alles willen. Allemaal een beetje, ja, ze zeggen dat ze het allemaal in de Tweede Kamer doen, maar eigenlijk gebeurt er meer daarbuiten. Dus daar zeker niet. Eigenlijk een beetje rond mijn studietijd. Ik doe bestuurskunde en toen, dan heb je toch wel veel over maatschappelijke vraagstukken. En toen was een goed vriendje van mij van de JOVD. Die zei, oh, dat is echt zo leuk. En oh, dat moet je echt doen en zo. Toen dacht ik, JOVD, ik weet het niet zo goed.
Ja. En toen ben ik eigenlijk toen ben ik een beetje gaan rondkijken. En toen kwam ik bij de jonge socialisten uit. Ja. Eigenlijk haar eigenlijk heel dankbaar dat zij het toch een beetje op de kaart heeft gezet. Want ik denk ook dat heel veel mensen gewoon niet weten dat er dus ook jongerenorganisaties zijn. En daar waar je gewoon bij kan. En dan hoef je niet meteen een heel standpunt neer te zetten met oh, dit vind ik. En mega veel argumenten erbij. Maar dat je gewoon een beetje meeluistert, dat je gewoon een beetje kan kijken en een beetje kan aftasten met, nou, vind ik dit eigenlijk wat? Ik ga nu even een klein knuppel in het hoenderhok gooien. Want dus als mensen naar de politiek kijken, dan denken ze soms van, nou, heb je dus politici die heel handig en makkelijk van alles kunnen formuleren. En dan heb je soms ook het idee van, nou, die zijn dus ooit zo begonnen als jullie. En die misschien inderdaad al in de leerlingenraad, enzovoort, enzovoort, enzovoort. Alsof dat eigenlijk al vanaf begin af aan al dus getraind wordt om dus een soort politicus te worden, maar daarmee ook een soort afstand te creëren tot andere mensen. Snap je wat ik daarmee bedoel? Soms hoor je mensen praten en denk je, ja, natuurlijk, die zal vast ook wel in de jongerenorganisatie hebben gezeten, enzovoort. Ik snap wel waar jij heen gaat, maar ik denk dat... Dat was... Ben je niet mee eens? Nee, eigenlijk niet. Maar het klopt natuurlijk wel dat je in een bubbel zit. Ja. En ik denk ook, als je op de universiteit studeert, zit je ook in een bubbel. Ik denk dat je als politieke jongerenorganisatie juist wel probeert daar buiten te treden, dat je daar actief je best voor doet. Maar ik merk zelf ook, ik ben nu sinds 2 jaar docent economie op een middelbare school. Naast mijn studie. Dus dan kom je echt wel een beetje uit je bubbel. En dan denk ik ook, ja... Noem eens iets van... Wat noem je zo'n confrontatie dan in de economieles? Ik merk gewoon dat er eigenlijk heel weinig aandacht is voor onderwerpen waarvan ik denk, oh, iedereen moet dat belangrijk vinden. En dit vindt iedereen boeiend. Hey, noem maar één. Nou, oorlog in Oekraïne. Ik heb het met mijn leerlingen erover gehad voor de vakantie. En zeiden, oh ja, nee, klopt, ja, aan de hand. En ik dacht, nou, iedereen staat helemaal ondersteboven van hoe erg dat is. En het zijn dan 14, 15, 16-jarigen die, ja, waar dat dan toch minder leeft. En daar ga je dan over in gesprek. Van, nou, hoe komt dat dan? En hoe gaan wij er misschien wat van merken? Dus een beetje het dichterbij brengen in het klaslokaal. Dus misschien gasprijs uiteindelijk. Dat is natuurlijk weer een thema dat dan in ieder geval in Nederland opspeelt. Wat economie betreft. Ja, maar ook ja, veel dat ze überhaupt niet weten wie er in politieke partijen zitten. En wie de vertegenwoordigers daarvan zijn. En ik denk dat daar wel meer aandacht aan besteed mag worden, zeker. Ja, en hoe moet je dat dan... Er is dus eigenlijk een kloof ook tussen politiek en burger en tussen politiek en jongeren al helemaal. Ja, nee, dat denk ik wel. Het ligt ook wel aan wat voor soort jongeren, hoor. Want we hoorden het hier net ook al, maar ja. Tom die heeft daar... Nou, ik twijfel daarover. Ja. Want daar ligt natuurlijk ook een rol bij die politieke partijen. En we zien nu heel veel partijen de straat op gaan. Ja. Dan denk ik van, nou, eigenlijk wil ik ook eens foto's zien wat je die afgelopen 4 jaar hebt gedaan. Ben je toen ook misschien zonder social media en camera naar mensen toe gegaan, naar bedrijven, noem maar op. Dus ik denk dat daar echt een functie zit. Ten tweede, verjonging van de politiek. We hebben het er ook al over gehad. En ik wil wel eens een vraag doen. Hoeveel jongere kandidaten hebben jullie... Kijk. Op alle lijsten staan. Ik ben nu heel benieuwd. Ja, tot en met welke plek? 31 jaar. Nee, maar tot met welke plek op de lijst? Nou, wij tellen ze allemaal. Ja, maar als je allemaal telt, ja. Maar je weet dat grote deel onverkiesbaar is, dan vind ik dat... Nou, laten we zeggen in de top 20. Nou, daar heb ik ook een getal voor. Ja, maar, tuurlijk heb mag jij ik, dat. Maar mag ik eerst... Ik ben wel benieuwd. Mag ik even iets vragen? Want ik ben dus benieuwd hoe doortrapt politicus jij bent. Want waarschijnlijk weet jij de antwoorden van hun ook al. Nee, ik weet ze niet. Ik weet alleen hoeveel wij er hebben. En ik ben overtuigd. Okay, dus okay, ik probeer nu het oudere imago van het CDA even weg te helpen. Nou, als dat vandaag lukt, dan is het een geslaagde campagne. Ja, wij hebben 124 JOVD'ers op een lijst. Dus dat wil niet zeggen dat zij... De JOVD is natuurlijk geen politieke partij. Maar een aantal daarvan, een heel groot deel, zit bij de VVD dan. En dan ook een aantal die voor D66 op de lijst staan. Of wat lokale partijen inderdaad. Dus 124. En daar hebben we het nu over de gemeenteraadverkiezing op verschillende lijsten. En zijn dat dan verkiesbare mensen? Nee, niet allemaal. En ja, vaak zie je ook dat partijen als de VVD bijvoorbeeld niet meer dan 5 zetels halen in de gemiddelde gemeenteraad, of soms zelfs minder. Dus ja, je maakt toch wel snel een lijst met 20, 30 mensen, ja, dan is die kans gewoon altijd klein. Maar dat geldt voor iedereen op de lijst. Ja. Ik heb geen precies getal. Het zijn er bij ons rond de 100. En inderdaad ook de meeste bij D66, niet allemaal. En
ja, de vervolgvraag is dan, staan die allemaal op een verkiesbare plek? Ook niet allemaal. Maar ik denk, dat zei jij net ook al, ik denk dat het wel een heel goed teken is en ook heel belangrijk is dat jongeren op die lijst staan. Dat is al een niveau van politiek engagement wat gewoon heel belangrijk is, omdat je dan ook campagne gaat voeren. Dan ga je de wijk in, dan ga je mensen spreken. En dat is ook heel belangrijk. Wij hebben er ruim 90 en daar ben ik eigenlijk super trots op. Wij hebben ook meerdere mensen op zelfs nummer 2 staan. Dus die zijn gewoon mega verkiesbaar. En ik ga er gewoon helemaal vanuit dat zij in de raad komen. Nou, en nou kom jij met je klapper. Nou, ja, wij hebben 803 jongere kandidaten. dat is waarschijnlijk meer dan alle andere partijen bij elkaar opgeteld. Waarvan in bijna alle gemeentes een jongere in de top 3. Omdat we hebben gezegd, we moeten verjongen als partij. En 40%... Hoe heb je het voor elkaar gekregen? Zo'n invloedrijke factor in de Nederlandse politiek. Mag ik dan wel? Nou, de wel vorige keer hadden we er 700. Dus dat was ook al wat. Maar samen met de partijvoorzitter, nu staatssecretaris Marnix van Rij, hebben we gezeten en hebben we echt alle afdelingen actief benaderd. Omdat CDA zit natuurlijk in een moeilijke tijd. En we hebben gezegd, we moeten verjongen en we moeten jongeren een kans geven. Omdat we het samen doen. Je moet dus een goed team samenstellen. En hopelijk dat zo ook veel meer jongeren geïnteresseerd raken in gemeentelijke... Maar je vergeet nu wel als een spreekbuis van het CDA, geloof ik. Want jij zegt 803 jongere kandidaten. Dat zijn dus CDA'ers. Dat zijn CDJ'ers. Dus die zijn allemaal lid van het CDJA. Ja. Ja, CDJ'ers. Maar ze hebben vaak een... Dit nu vind ik, nu val ik al bijna weer in slaap met wat jij nu zegt. Want ik, dit is nou dus typisch weer zo'n soort politici onderling puntje dat mij dan helemaal niet interesseert. Kijk, wat ik... Een tijdje geleden hadden we zo'n campagne kies een vrouw of stem voor een vrouw. Ik weet niet meer precies hoe het heette. En dan moest je juist stemmen op een vrouw op een onverkiesbare plek. Ja. Zodat je daarmee meer vrouwen in de politiek kreeg. Daarom vroeg ik ook naar hoeveel mensen staan op de verkiesbare plek. Want dat zou je dus met jongeren ook kunnen doen. Ze van, wij vinden het zo belangrijk dat dat geluid gehoord wordt, dat we die ook meer erin stemmen. Ja. Ja. En of die mensen nou van het CDA komen of dat ze jongere mensen van het CDA zijn, dat maakt toch niet uit, of wel? Nee, maar er wordt hier nu natuurlijk een frame gepresenteerd alsof het CDA of CDA in dit geval de jongere partij is. En ik denk dat dat niet helemaal klopt, omdat... 8 keer meer kandidaten dan jullie. Nee, precies, maar wat ik zeg... Maar dat is dus het frame op dit moment. Is dat, kijk, JOVD'ers, daar zijn er een aantal lid van de VVD. Maar lang niet allemaal. En wij hebben nu over JOVD'ers op de lijst. Ja, bij de VVD kan ik ook opvragen hoeveel mensen onder de 31 zij op de lijst hebben die niet lid zijn van de JOVD. En ik denk dat je dan ook op een veel groter aantal komt. Dus dat we hier niet hoeven te gaan spelen van, oké, welke partij heeft de meeste jongeren op de lijst? Maar dat we gewoon moeten gaan kijken naar, wat is er dan belangrijk voor de jongeren? Juist, en dat wil ik nu gaan vragen. Nou, okay. Ja, dus wat is voor jullie het belangrijkste thema deze verkiezingen? Voor ons is dat wonen. Ik denk dat eigenlijk voor iedereen geldt. Dat speelt heel erg onder jongeren. Wij vinden zelf democratisering ook een heel erg belangrijk thema op lokaal niveau. Dus wonen en democratisering. Ja. Ja. Kijk, we hebben een hand. Ja, met jongerenpennen. Want... We hebben wonen. Nou heb ik net bij mijn introductie ook gezegd dat ik erg geïnteresseerd ben in wonen. Dus mijn vraag is, wat gaan jullie doen dan voor de jongeren op het gebied van wonen? En met name op, nou, waar ik zelf nu mee te maken heb, is het verkameringsbeleid en de handhavingsdek. Dus... Ja, nou, dan gooi je me ook meteen even open naar de hele tafel. Tenzij iemand nu zegt, ja, voor ons is wonen helemaal niet zo'n belangrijk thema. Heel belangrijk, ja. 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 Belangrijkste. Ja, belangrijkste. Oké, okay, nou. Ja, om meteen maar even in te haken, inderdaad, op dat verkameringsbeleid. Dat is vooral voor heel veel studenten heel belangrijk. Je ziet een aantal gemeenten in grote steden die dan verkamering tegenhouden. Dat je met meerdere studenten in één pand kan gaan wonen. Dat is wat ons betreft een slechte ontwikkeling. Dus wij proberen ook druk te zetten op lokale D60-afdelingen. Van zet nou in je verkiezingsprogramma dat je verkamering een prima oplossing vindt voor het tekort aan studentenkamers. Verder zijn studenten natuurlijk niet de enigen die op zoek zijn naar een woning. Starters, er zijn problemen op de sociale huur. Dus er moet heel veel bijgebouwd worden. En dat moet ook slim gedaan worden. Dus zorgen dat je daar een bepaald percentage sociale huur bij zit. Een bepaald percentage? Ja. Hoe groot? Ja. Wij hebben ons niet gecommitteerd aan een specifiek percentage. Als je zegt, het moet een bepaald percentage. Dat kan ook 1% zijn. Dat kan 1% zijn, vind ik wel te laag. Dat zeg ik er meteen. Dat is te laag, oké. Okay, nou, mooi. Ja. 2%. Nou ja, volgens mij de getallen die rondgaan schommelen rond de 30%, 40%.
Daar moet in ieder geval focus op zijn. Maar je zit ook in die middenhuur, zie je heel veel mensen die bijvoorbeeld nu nog in een sociale huurwoning wonen, eigenlijk wel meer kunnen betalen. Maar in die sociale huurwoning vast blijven zitten, omdat er in dat middenhuursegment gewoon niks vrij komt. Daar hebben, dat heeft dan ook weer invloed op die lange wachtlijsten die je nu ziet voor de sociale huur. Dus je moet eigenlijk op al die vlakken inzetten, zodat die mobiliteit, het doorstroom op die woningmarkt weer een beetje op gang komt. Want het zit nu gewoon helemaal vast. Ja. Ja, ja, ik weet niet eens hoe. Ja. Sowieso sociale huur, 40%. Dat is wel echt, dat zou super goed zijn als je daarmee gaat bouwen. Bouwen is belangrijk, verkamering. Sorry, niet zo'n heel goed idee. Meer verkamering toestaan in alle gemeenten, zeggen de jonge democraten. Ja, nee, sorry, nee. Want? Nee, ja, nu op zich, je kan, nu wordt er heel vaak gezegd van, oh, je kan dan niet met meer dan 2 mensen wonen, maar dat kan wel. Want als jij gewoon je goed houdt aan de isoleerregels en als jouw huurbaas dat gewoon doet, dan kan je met meer wonen. En ik denk niet dat de bedoeling is dat je nu een huis hebt waar dan bijvoorbeeld 3 slaapkamers zijn. En dat je dan zegt, oh, dan doen we er 3 mensen in. En dat zijn dan slaapkamers van 5 vierkante meter. Dat is gewoon niet houdbaar. Dus ik zeg eerder, ga gewoon goed bouwen. En alle woningen die nu leeg staan, ga daarmee aan de slag. En hou de sociale huur ook in de gaten. Dus op de verkamering vinden jullie elkaar dus totaal niet? Nee, blijkbaar niet. Ik ben wel verrast dat ik hier hoor inderdaad. Ik denk dat je gewoon prima voor een en-en-plan kan gaan. Dat je heel veel nieuw bij kan gaan bouwen. Maar heel veel studenten hebben niet zoveel aan die nieuwbouw. Zeker omdat die vaak in de stad willen wonen, dicht bij hun studie. En daarvoor is verkamering gewoon heel handig. En tuurlijk moet je ze niet als plofkippen opsluiten op 5 vierkante meter. Maar dat gebeurt wel. Ja, dat gebeurt wel. Daar moet je dus gewoon goede afspraken over maken. Ik woon zelf in de studentenstad in Utrecht. Bij studentenhuisvesting. Dat is gewoon goed geregeld. Daar heeft de overheid gewoon met een corporatie goede afspraken over gemaakt. Maar studentenhuisvesting, zo, dat is dan misschien wat anders dan de verkamering waar we het hier over hebben. Studentenhuisvesting, ja. Dat is echt, nou, dat vind ik top. Maar studentenhuisvesting zit dus ook in stadspanden. Ja, maar daar is het wel gewoon goed geregeld. Als jij een huurbaas hebt die zegt, oh ja, ik heb hier nog wel ergens een kamertje vrij. En het kan volgens de regels dat er iemand kan slapen. En dat is eigenlijk gewoon niet oké. Dan is dat toch, dat gun je toch niet iemand dat je dan. En misschien betaal je wel wat minder huur. Maar dit heeft allemaal te maken met vraag en aanbod. En op dit moment weten we dat er ontzettend veel vraag is naar woningen, alle type woningen. En het aanbod ontzettend achterblijft. Wat er daarvoor gedaan moet worden, is dat er ontzettend veel meer gebouwd moet worden. Ik wil een bepaald Kamerlid niet naspreken van de VVD. Zou maar, ik zeker niet doen. Maar dat is wel de oplossing voor het probleem. Als er een tekort is aan aanbod, moet er meer aanbod komen. En als je kijkt naar bijvoorbeeld verkamering in dit geval, ik geloof dat ook door bepaalde partijen ook een beetje slecht gepresenteerd wordt, omdat zij dan zeggen, ja, dat zorgt voor overlast in de wijk. Meer fietsen voor de deur. Feestjes tot laat in de avond. Dat vind ik onzin argumenten, want studenten hebben gewoon een plek nodig. Maar als je zegt, het is een kwestie van vraag en aanbod. En mensen wonen dan dus zo met op die 5 vierkante meter, dan is dat toch eigenlijk ook een beetje misbruik maken. De vraag en aanbod leidt ook vaak tot misbruik maken voor mensen die moeilijk hebben. Ja, maar nu zit dus degene die dat huurhuis verhuurt aan die studenten, die zit nu in de positie dat hij torenhoge prijzen kan vragen voor een woning. Want ja, ze accepteren het toch wel, want er is niks anders. Zodra je gewoon besluit als gemeente dat er dus al die bestemmingsplannen alsjeblieft aan de kant schuiven. Natuurlijk, ja, we moeten wel een beetje letten dat het er mooi uitziet. Maar daar is, dat is echt waar de gemeente de grootste dwarsligger in is. Die moet je aan de kant leggen. Gewoon meer aanbod creëren. Dus gaan bouwen. En dan zorg je er op een gegeven moment voor dat al die kapitalistische huisjesmelkers, zoals ze dan vaak worden genoemd, ja, dat zijn elkaar opvreten. Ja. Omdat er gewoon veel meer aanbod gecreëerd wordt, waardoor de prijzen automatisch omlaag moeten gaan. En dat is iets wat best wel onderbelicht blijft. En dat vind ik jammer. Maar hoe doen we dat? Hoe kunnen we dat aanbod vergroten? Dat betekent dat we ruimte moeten geven aan die corporaties die nu soms niet langere projecten dan 5 jaar mogen indienen. Terwijl soms duurt het 7 jaar voordat er hele nieuwe wijken gebouwd moeten worden. Dus daar moeten we wat schappelijker in zijn. Minder heffingen vanuit de overheid naar die corporaties, zodat ook corporaties meer lucht hebben. Als we dan kijken naar een verdeling, volgens mij is het in Amsterdam zo 40%, 40%, 20%. Nou, dan zeggen we. Even, nu zeg je dus dingen die mensen al niet meer kunnen excuse. 40% bijvoorbeeld sociale huur, 40% middensegment en dan nog 20% wat duurdere koop. Nou, daarvan zouden wij zeggen van, maak daar 30, 40, 30 van, zodat dat iets
meer gespreid wordt. Dat mensen van het middensegment ook makkelijker kunnen doorschuiven naar misschien een koopwoning. En kijken ook heel specifiek naar ouderen. Want die wonen vaak in hele grote huizen, hebben dus wat ruimte over. En zorgen ervoor dat ouderen misschien de verzorgingshuizen van vroeger, maar op een aantrekkelijke manier, zodat ja, die ruimte vrijkomt. En dan krijg je ook aantrekkelijke wijken. Want het gaat om samenleven. We hebben het nu af en toe over vierkante meters en over geldbedragen, maar het gaat ook van hoe krijgen we aantrekkelijke wijken met elkaar. En dat doe je door verschillen in leeftijd, verschillen in werk, in verschillen in achtergronden. Ik ga even naar ons jongerenpanel, want die zaten allebei met een paar mensen met de handen omhoog. Ja? Ik heb een tweetal vragen. Allereerst, net hadden we het over hoeveel leden van de jongere afdelingen van Partij op de Lijst staan. En er werd gesproken over engagement onder jongeren. Wat mij opvalt is dat er wel degelijk engagement is onder de jongeren. En dat viel me vooral op met dat Black Lives Matter protest in 2020. Toen is er echt, ik stond zelf op de Dam, enorm veel mensen, enorm veel jongeren. Niet allemaal per se geleerd aan een politieke partij. Maar wat mij opviel is één partij die heeft daar volgens mij best wel goed zaken bij gedaan. Dat is Bijeen. Ja. Die hebben een grote presence op sociale media. En ik heb gemerkt dat die onder jongeren leven. En dit soort grote ontwikkelingen, waarvan je toch wel kan zien dat dat onder jongeren speelt. Hoe pakken jullie dat aan? Hoe slaan jullie die brug tussen een grote sociale kwestie, als bijvoorbeeld institutioneel racisme? Hoe zorgen jullie ervoor dat dat jongeren aantrekt? En dan een tweede ding, sorry, het is best wel veel. Ja. Wat betreft vraag en aanbod. Wat mij opvalt als ik een beetje lees over hoe dat zit, is een tekort aan bouwvakkers. Ik hoor dat heel veel bouwprojecten stilstaan, simpelweg omdat er niet genoeg mensen zijn om dingen neer te zetten. Er was ook een uitspraak van de Raad van State met betrekking tot de stikstofproblematiek. Best wel veel bouwprojecten liggen stil en we weten niet meer wanneer dat weer hervat wordt. Dan zie ik wel bijvoorbeeld dat er 4000 gebouwen leegstaan hier in Amsterdam. En dat er bepaalde mensen toch heel veel huizen hebben in bezit waar ze zelf niet in wonen. Ik ga geen namen noemen, maar ik denk wel dat de meeste mensen begrijpen op wie ik hint. Die zijn er ook en daar kan ook in bewoond worden. Dan gaan we beginnen met vraag 2, omdat dat aansluit bij het gesprek dat al gaande was. Ik vind het superbelangrijk dat die leegstaande gebouwen en woningen, dat die gewoon worden omgebouwd naar, gewoon naar echt woningen. Ik bedoel, er zijn zoveel kantoorpanden leeg. Ik woon zelf ook in een studentenflat en die was in de jaren 60, 70 is die gebouwd. En dat is sinds nu 7 of 8 jaar is dat gewoon een studentenflat. En dat is top. Want er staat zoveel leeg. En ook in het centrum van Amsterdam, boven al die winkels, is het gewoon allemaal leeg. Daar kan je zoveel woonruimte uithalen en zoveel mensen kunnen daar wonen. Als we daar gewoon mee beginnen, en dan gaan we ook een beetje bouwen. En voor nieuw te bouwen woningen kun je gewoon als gemeente zeggen, daar moeten starters in komen. Dus geen speculanten, geen grote bedrijven, maar starters. Nou, dan heb je denk ik ook al een maatregel waar je gewoon wat profijt van hebt. Maar hebben we dus, want jij zegt vraag en aanbod, als we maar genoeg bouwen, dan gaat de wal het schip keren. Maar zeg jij dan, we hebben toch juist meer regels ook nodig? Beide. Er moet meer gebouwd worden. We moeten kijken hoe we bestaande gebouwen kunnen omvormen. Hoe we misschien doorstroom kunnen creëren. Hoe we de corporaties tot gang kunnen gaan zetten. Dus het wordt een en-en-en-project. Maar als je hebt bijvoorbeeld over die verkamering, dat je ook regels maakt van wie mogen hier wonen, hoeveel. Ja, absoluut. Ja, want anders krijg je weer dat er of geloof je net zei van ja, de markt lost het wel op? Nee, want bijvoorbeeld de leraren gaan bijna weg hier in Amsterdam, omdat ze gewoon geen woning kunnen en geen parkeerplaats en geen woning. Dus je zal toch ook specifiek moeten kijken, ik denk voor starters, maar ook voor essentiële beroepen, omdat het anders gewoon niet meer leefbaar wordt. En wie gaan die huizen bouwen? Want dat was een andere vraag. Het is natuurlijk ontzettend belangrijk dat er veel meer überhaupt praktisch geschoolde komen. Ik denk dat het een heel maatschappelijk thema is dat veel meer moet gaan leven. Is dat er een herwaardering moet komen van het mbo. Want, maar dan zijn we toch wel, ik bedoel, als we nu een campagne beginnen, dan hebben we op z'n vroegst, over 5 jaar hebben we die mensen dan. Nee, natuurlijk. Dat is een ander ding dat speelt. Dus een herwaardering van het mbo. Dat ik denk toch arbeidsmigranten. Die moeten die huizen gaan bouwen. Dat denk ik ook. Dat was inderdaad mijn volgende punt. Ja. Dat ik wou zeggen, arbeidsmigranten. Op dit moment is er ontzettend veel gaande in de wereld en ontzettend veel mensen zoeken een nieuwe plaats om te wonen. Ja. En ik denk dat wij als Nederland, überhaupt ook vanuit een moreel perspectief, die mensen echt moeten verwelkomen. Maar ook als we kijken naar wat wij kunnen gebruiken op onze eigen arbeidsmarkt, dan
kunnen we die mensen inderdaad heel goed gebruiken om die meer woningen te bouwen? Je had het net ook over stikstof. Ik denk ook dat is natuurlijk ook een thema dat speelt. Moeten we onszelf door die uitspraak ook aan houden. Maar dat stikstof gaat meer over bepaalde gebieden waar die uitstoot plaatsvindt. En als dat niet plaatsvindt in een bepaalde regio, dan kun je daar gewoon bouwen. Dus dat is uiteindelijk wat er moet gebeuren. En wie er dan nu wel in de weg liggen om uiteindelijk die nieuwe woningen te kunnen realiseren. Dat zijn de gemeenten met hun 40-40-20 of 30-40-30 maatregelen. Ja. Omdat het op die manier, en wat het nou eigenlijk betekent, is dat er een projectontwikkelaar moet 30% sociale huur bouwen, 40% middenhuur en 30% koopwoningen. Als dat gebeurt, dan gaat een projectontwikkelaar kijken van oké, hoeveel kost dit mij en hoeveel levert mij dit op? Als er als sociale huurwoningen die worden onder de marktprijs verhuurd, als die dan vervolgens te duur blijken om te realiseren, dan zal die projectontwikkelaar zeggen van oké, sorry, ik trek mijn handen hiervan af, dus ik geef dit gebouw weer terug aan de gemeente, noem maar op, en worden er überhaupt geen woningen gerealiseerd. Dus wat waarbij ook nog komt dat veel wethouders in het ambtelijk apparaat niet opgewassen zijn tegen de handige juridische constructies die bouwers soms in elkaar flansen. Wat we hebben bijvoorbeeld, dat is in de gemeente Utrecht ook gebeurd bijvoorbeeld. Ik moet zeggen dat ik niet per se weet. Er wordt dus een bepaald soort belofte gedaan van we gaan hier allemaal sociale huur neerzetten, maar dan blijkt die belofte niet zo bikkelhard als de gemeente dacht. Nee, omdat het dus voor die projectontwikkelaars niet rendabel zal zijn om woningen die zij hebben. Ja, maar de fout zit er dan toch in dat wij dus alles bekijken vanuit dat er dus kennelijk niet meer een soort sociale woningbouw bestaat, waarbij we niet alleen maar kijken naar of iets rendabel is. Als we alleen maar kijken naar of iets rendabel is, dan worden alle plekken waar mensen graag zouden willen wonen, worden dan alleen nog maar voor mensen die veel geld hebben. Nou, dat is niet per se waar, want als... Wel. Nee, als je me het laat uitleggen, dan zal ik je vertellen waarom dat niet het geval is. Nu hoor ik echt een politicus. Als er... Je begrijpt het niet, want ik heb het nog niet goed genoeg uitgelegd. Nou, leg het maar uit. Heel goed. Ja. Als er meer gebouwd wordt, in welk segment dan ook, dan zal dat meer doorstroom realiseren. Eigenlijk is een koopwoning die je bouwt, zal ervoor zorgen dat iemand die in de middenhuur zat, uiteindelijk kan doorstromen naar die koopwoning. Vervolgens zal iemand die in een sociale huurwoning zit en die daar op dit moment geen recht op heeft, want het is cru om het te zeggen, maar dat is ook wat er gebeurt. Er wonen mensen scheef. Die mensen in die sociale huurwoningen, die kunnen doorstromen naar die middenwoningen. Dan heb je al een hele verhuisketen op gang gebracht. En dan heb je vervolgens een sociale huurwoning die vrijkomt, waar iemand in kan komen die op dit moment nog geen woning heeft. Nou, zo bewerkstellig je een keten aan verhuizingen die daadwerkelijk kan bijdragen aan het oplossen van het probleem. Betekent niet dat ik zeg dat er überhaupt geen sociale huur meer gebouwd moet worden, maar dat we wel moeten kijken naar wat een realistische oplossing is voor dit probleem. En sorry dat ik die boodschapper moet zijn die dat brengt, maar money makes the world go round. En dat is zeker voor die projectontwikkelaars op dit moment natuurlijk van belang. Of je moet gaan zeggen als overheid zijnde, we halen die mensen weg en we gaan als overheid zelf alles aanbesteden. Ik heb daar de cijfers niet van opgezocht, maar ik denk dat dat ook niet echt een heel erg goed idee zal zijn. Maar wonen is toch een recht? Waarom zou je er een markt van willen maken? Tuurlijk is wonen een recht. En de overheid moet er dus ook zorg voor dragen dat iedereen in een woning kan zitten. Maar dat betekent niet dat Rob Jetten nu zelfstandig, Hugo de Jonge is het, die minister van Wonen, dat hij nu zelfstandig zijn huisjes in elkaar gaat moeten timmeren. Die zal er mensen voor moeten zoeken die dat willen gaan doen voor hem. En uiteindelijk zal je dat toch op een bepaalde manier moeten gaan bewerkstelligen. Want we hebben maar zoveel geld met z'n allen te verdelen. Voor een deel voor wonen, voor een deel gezondheidszorg, voor een deel GGZ, onderwijs, noem maar op. En als we dat geld dus aan wonen willen spenderen, dan moeten we dat zorgen dat het wel op een goede manier gebeurt. En ik denk dat wat ik zojuist heb genoemd, dat ervoor zal zorgen dat dat op die manier kan gebeuren. Wonen is gewoon een recht en geen markt. Daar blijf ik wel toch echt bij. En dat deze woningen. Hoe zou je die woningen dan willen bouwen? Met veel meer gemeenteregulering. En meer gaan kijken met wat staat er op dit moment leeg en wat kunnen wij bouwen en wat heeft de stad echt nodig. Maar wie gaat het dan bouwen? Wie zet die bouwhelm op en wie pakt die bouwstenen bij elkaar om die woning te realiseren? Wat je toch zou kunnen doen is dat je zegt, oké, dus wat is het bedrag wat je tekort komt om het te bouwen? De heffingen die er vanuit de overheid naar die corporaties gaan, compenseert dat het?
En anders, het bedrag wat je dus tekort komt, betalen we als de overheid. Want wij vinden het zo belangrijk dat iedereen moet... Ja, dat is ook wat er inderdaad voor een deel gebeurt. En ik denk dat dat ook heel erg goed is dat je dat doet. Maar wat ik zeg, als je uiteindelijk die doorstroom binnen de totale woningmarkt wil bewerkstelligen, dan helpt het dus niet door te zeggen, oké, we moeten per se 40% sociale huurwoningen bijbouwen. En ja, dat is ook wat toch een hoop politieke partijen met me mee vinden. Nou, wacht eventjes. Want je had nog een tweede vraag. Dus misschien gaan we daar nog even op in. Want je zei dus bij de acties, demonstraties voor Black Lives Matter, maar we hebben het natuurlijk eerder ook gezien met de klimaatmarsen bijvoorbeeld, dan zie je dat daar een enorm engagement is, ook onder jongeren. Hoe breng je dat engagement ook de politieke partijen in? En dan wordt er gezegd van ja, partijen zoals als Bijeen, die slagen daar wel in. Wij moeten uit onze bubbel denken en kijken en doen. Dus we moeten niet alleen denken als we iets organiseren, dat is voor onze leden. Want dat is gewoon onze mindset. Maar ook... En ja, hoe beginnen we daarmee? Iedereen die lid is, neem gewoon vrienden mee. Neem kennissen mee die dit misschien ook een interessant onderwerp vinden of die hier ook een mening over hebben. Heb jij op die demonstraties meegelopen bijvoorbeeld? Ja, ik heb... Nou, dat was voor compensatie van de studiegeneratie... Of de studiefinanciën, ja. Dat was hem. En ik moet bekennen, dat was mijn eerste protest. Ja. Onze partij doet dat normaal gesproken helemaal niet. Maar we hebben zelfs vlaggen aangeschaft en noem maar op. Ja, was voor, ja, echt, ja, ik zeg het even, ja, voor ons was dat even de ding van hoe zou dat zijn. Nou, gelukkig hadden we ze. Maar we willen dat wel meer gaan doen, want we hadden... We zagen het ook en we dachten van ja, maar dit is toch eigenlijk gek van ons? Ja. Dus, wat is de volgende? Laatst hebben we Oekraïne gehad. Weet iemand dat? Wat is de volgende? Nou, vandaag, de Women's March. Ja. Vandaag, nu. Ja. Ja. Nou, ik denk ook dat wat jij net aankaart, dat heel erg klopt wat je zegt. Een Bijeen en een radicaal die profiteren, klinkt alsof het met slechte bedoeling is, maar dat is natuurlijk niet zo. Zeker van die grote maatschappelijke bewegingen die zich opdoen. Alleen wat je ook ziet is dat die bewegingen minder in de gemeente afspelen. En we hebben het nu natuurlijk over de gemeenteraadsverkiezingen. En dat politieke engagement, dat leeft heel erg onder bepaalde groepen jongeren. Ik kan toch wel zeggen dat zo'n kwestie als Black Lives Matter, dat ook op gemeenteniveau belangrijk is. Tuurlijk, maar dat is niet wat waar die associatie bij jongeren direct vandaan komt. Die denken niet, Peter in de gemeenteraad, die komt op voor Black Lives Matter. En Peter is de meest voorkomende naam van een directeur. Ja, vreselijk. Maar goed, ik denk dus wat jij zegt, dat is echt een heel reëel punt. Alleen dat die vertaling naar de gemeenteraad op dit moment minder wordt gemaakt door alle jongeren. Als je ziet dat maar 42% zijn weg naar de stembus weet te vinden. Terwijl ik denk dat veel meer procent van de jongeren inderdaad bezig zijn met Black Lives Matter en klimaatverandering. Al is dat wel vaker in de Randstad dan daarbuiten, moet ik zeggen. Maar hetzelfde geldt toch ook eigenlijk voor het eerste frame wat jij eerder neerlegde. Toen jij zei van ik ga met mijn eigen scholieren in gesprek. En dan praat ik met hun over Oekraïne bijvoorbeeld. Onderwerpen die ik belangrijk vind. Ja. Dat waren geloof ik de woorden die je gebruikte. Daar kan je toch ook ongeveer hetzelfde van zeggen, denk ik dan. Wat zou ik daar precies van zeggen? In de zin van zeg maar de onderwerpen die dan onder jongeren leven. Zou je dan misschien niet aan hun moeten vragen van hey, wat leeft er onder jullie? En dan moeten kijken van misschien moeten we daar evenementen op organiseren. In plaats van te kijken, dit zijn onderwerpen die wij als jongerenpartijen wij in onze bubbel belangrijk vinden. Dus dat gaan we laten zien. Dat zeg ik ook totaal niet hoor. Nee, ik ben het helemaal met je eens wat je zegt. Is dat die grote maatschappelijke thema's, die bewegingen die spelen, dat je die ook in je jongerenorganisatie, dat je daar activiteiten of evenementen over moet organiseren, mensen over moet informeren, absoluut. Ik denk dat dat ook iets is wat wij doen. Alleen, ik spreek hier nu namens de voorzitter van een politieke jongerenorganisatie. Dus met wat dat betreft doen wij dat. Alleen als ik nu kijk naar hoe jongeren zichzelf naar de gemeenteraadsverkiezingen bewegen en vanuit die positie, dus dat zijn eigenlijk twee verschillende dingen, dan denk ik en dan zie ik en dan zie ik ook in de klas dat het minder leeft onder jongeren wat er gebeurt in de gemeenteraad. Ook al zijn er van die thema's die heel groot en heel belangrijk zijn, die wel leven onder diezelfde groep met jongeren. Ik denk dat hier ook wel echt een taak ligt voor de politiek. Want
Ik ken ook jongeren die zeggen van ja, het boeit mij allemaal niet zoveel. Maar volgens mij valt dat wel heel erg mee. Ik denk dat je, van het voorbeeld wat je noemt, van al die protestmarsen die je nu ziet, de klimaatmars, Black Lives Matter, daar zijn jongeren heel erg bij geëngageerd. En er ligt nu een taak voor de politiek en zeker voor de lokale politiek om die jongeren te laten zien van wij nemen dit serieus en als je hier iets aan wilt doen, dan moet je bij de politiek zijn. Want je wilt voorkomen dat je die connectie verliest. En ik denk dat wij als jongere organisaties daar echt een brug tussen kunnen zijn. Ja, maar het tragisch is bijna dat je dus je gaat bij een jonge organisatie van een politieke partij omdat je maatschappelijke veranderingen ook teweeg wil brengen. Maar dat je het lijkt alsof je daarmee juist ook al meteen in een bubbel terechtkomt, waardoor je ook weer afsluit van andere jongeren. Dat is een raar soort paradox. Dat is inderdaad wel het gevaar. Ja, ja. Ja, het hoeft niet. Kijk, ik denk dat ik voor ons allemaal kan spreken dat wij ontzettend veel tijd en energie in onze vereniging stoppen. Maar als jij zelf doorhebt dat jij daar echt in een bubbel zit, treed er gewoon buiten. Dat is jouw keus. Als jij in die bubbel wil blijven, dan doe je dat. Maar als jij denkt, oh, misschien een andere vereniging of een ander clubje mensen, oh, daar ga ik ook even bij zitten, buiten de vereniging om. Dat is jouw keus. Dan kan je gewoon makkelijk uit je bubbel treden. Dus ik denk dat, ja, misschien is het wel een frame die je kan stellen, maar ik denk dat het altijd binnen, als je leeft binnen een bubbel, is dat toch wel een beetje je eigen keus. En het moeilijke is, je probeert iets van binnenuit te veranderen. Ja. Dus dan kijk je van, nou ja, hoe is dat binnenuit nu georganiseerd? Dus dan ga je via zo'n partijcongres of bij een wetsvoorstel, of je probeert zo'n Kamerlid direct te bespreken. Maar ja, dat is niet zo zichtbaar. En dat is ook hoe de politiek nu. En misschien moeten we dan naar nieuwe vormen gaan kijken. Vlaggen. Met vlaggen. Nou ja, ja. We zijn begonnen. Zeg, hartelijk dank allemaal.